En zo zitten we soms ook hier. En we kunnen maar niet begrijpen dat God ons iets nog beters wil geven. Als we hem het toelaten. Juan capítulo 2 versículo 16. Laten we naar 1 Johannes 2:16 gaan. Para sobre tudo lo que tem mundo, o desejo de carne e o desejo de uovo, e orgulho de vida, não está bem de tata, sino de mundo. Orgulho não está bem de tata, pero está bem de mundo. Hoogmoed komt niet van de Vader, maar van de wereld. Orgulho apone que Lucifer a wordo penta a fofechelo. Hoogmoed had veroorzaakt dat Lucifer vanuit de hemel werd gegooid naar beneden. Orgulho talaga buhalsa bomes riba Dios. Want trots, hoogmoed laat je jezelf vereren boven God. Cada vez que você juzga outro gente, Elke keer als je iemand oordeelt, você que basi, weet je wat je gedaan hebt? bapone bomes riba stoel, ta quem ta juzga? Je hebt jezelf geplaatst op de Quem ta stoel. juzga? Wie oordeelt? Ora abo kumisa juzga a mim, Dus als jij mij begint te oordelen, of ora a mim juzga abo, of als ik jou oordeel, que me tá haciendo? wat doe ik dan? Me tá ponendo mi mes riba stoel de Dios. Ik plaats mezelf op de stoel van God. A mim tá decidindo a alabanza que você vai entrar tá bom. Ik beslis nou die lofprijs die je hebt E geofferd maneira is que niet você goed. na Dios glória entrar tá bom. De manier waarop je God hebt geëerd is niet goed. E maneira que você testemunho entrar tá bom. De manier waarop je die getuigenis hebt gegeven is niet A goed. mim vira Dios. Ik ben God geworden. Tá me tá juzga que tá bom, que tá malo. Oordeel wat goed of slecht is. Você não compreende que me men? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Cada vez que você juzga, Elke keer als je iemand ah, oordeelt, você põe bomes riba stoel de Dios. dan plaats je jezelf op de stoel van God. Então ele botar problema com o dono de stoel. En dan krijg je problemen met de eigenaar van die stoel. Orgulho porta de diferente aspecto. Hoogmoed heeft verschillende aspecten. E porta de wowo. Het kan in je zicht zijn. A mim também você tá começar de wowo. Ik zeg het begint in je zicht E também acaba de coração. en het eindigt in je hart. Van in Salmo 1 versículo 5. Laten we naar Psalm 101 vers 5 gaan. Sabe ler um par escritura. We gaan een paar versen lezen. Salmo 101 versículo 5 da bisa. E sunco ta calumniar su prójimo na secreto e se lo me destruir. E lo me não suportar nenhum gente que tem uma mirada altanero e coração arrogante. Kita altanero, hoogmoed, orgulho. Salmo 101 versículo 5. Gente que tem uma mirada altanero, tem Iemand die vista hoogmoedig is. que me eta dembo mirada. Dus het is in je zicht. Mas coisas que tem una mirada de fe, una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Hoe kon je zeggen Een tegen? zicht van geloof is diegene die een Una mirada de orgullo, una mirada de orgullo hoogmoedig es la que gezicht puede mandarte, enviarte al is infierno. degene wat je naar de hel kan sturen. Pastor, mas se você tem mirada de orgulho, Want als je kijkt met hoogmoed, ela bisa, tem que bisa, binota suportar gente que tem mirada altanero Het e zegt coração arrogante. wie stiekem kwaad spreekt over zijn kennis, die wil ik vernietigen. Wie hoogmoedig en trots is, kan ik niet verdragen. Me não posso suportar. Ik kan hem niet verdragen. Orgulho não pode parar de presença de Deus. Hoogmoed kan niet in de tegenwoordigheid van God staan. A mim te aconselhava. Ik adviseer je, Se você tem problema de orgulho, als jij trots bent, die probleem van trots hebt. a mim tem orgulho. Ik had last van trots. Você me explicava. Daarom kan ik je uitleggen. Me tem orgulho como te sindi mais tanto que eu né? Ik had niet het probleem dat ik me groter voelde dan Pero anderen. me tem orgulho de sentido que ora não corrigi-me, Ik had hoogmoed in de zin dat als ze me me corrigeerden, te aceitar coi. ik accepteerde dat Quem niet. botar? Wie ben je? Me te tomava na malo. Ik neem het je kwalijk, Met de nam toma- het je kwalijk. Me te toma siman sin papel cubo. En dan bleef ik een week lang niet met je Me praten. mirava aya, me te baijaya. Als ik je daar zie, dan ga ik die kant Me te op. comindavo. Ik groet je niet. Não é que não hace com ele. Niemand hierin heeft dat A ooit mim gedaan. se é. Ik heb het wel gedaan. Aqui dentro nós não tem problema, toch? Hier hebben we dat probleem niet, of niet? Se o corrigivo, não?
Als iemand je corrigeert. Uno, tapos ito estimabo. 1 is omdat hij van je houdt. Hebreo ng kapitulo 10. Hebreeën hoofdstuk 10. Ito bisa, Señor ta corrigi, isnang kita estima. De Heer corrigeert of vermaant degene die hij lief heeft. Que me ora bo kasa corrigibo. Dus wanneer je man of je vrouw je Si corrigeert. asta radigmir, bo yupo corrigibo. Zelfs je kind kan je Bo corrigeren. yupo bisa o papa, babisahin mo ta bintalora, bombing. Tung correction. Je kind kan zeggen, pa, je hebt gezegd No, dat je op die bise- en die tijd komt, maar je bent niet Mandi gekomen. na di bisa. Zeg niet tegen het kind, je hebt me niks te zeggen. Mucha bota. Je bent een kind. Paso Dios ta usa emuche. Want de Heer gebruikt dat kind, Paso emuche ta mas puro kunos. want het kind is purer dan Ante ons. emuche ta papi palabra di Dios kubo. En het kind spreekt woorden van de Heer tot jou. Anto den hopi caso extremo. En in veel extreme gevallen Dios pusas un burrico paso bonta tende di gente kan de mas. Heer zelfs een ezel gebruiken omdat je niet luistert naar de mensen meer. Baning Ezequiel 28 versículo 2. Ezekiel 28 vers 2. Yo di gente, bisa e prens di tiro, assim o Senhor Dios ta bisa. Paso ba coração ta halsa ibo abisa ami ta un Dios mita sinta riba e asiento di Dios nang den coração di e lamang nang mata gente bota e no Dios, aunque que bota pensa que bota mesa bico Dios. Mira, bota masa bico Daniel, não tem secretos com di pavo. Antes de seguir vai bom, papo de tu recosta que pero ela bisa que uma denso kiko, denso cura som. Que me homem que quer denso coração que tá masa bico Dios. Dus deze man dacht in zijn hart dat hij nog wijzer was. Ela dan God. halsa su mes denso Hij coração. had zichzelf verhoogd in zijn hart. Bopo halsa bo mes dembo coração, Je kunt jezelf verhogen in je hart. bopo halsa bo mes door di e vista altanero. Je kunt jezelf verhogen door Bopo trots halsa te bo zijn. mes door di bo boca. Je kunt jezelf verhogen 1 door Samuel je mond. 2 versículo 3. 1 Samuel 2, 3. No gaba mas ku tanto orgulho. No laga arrogância sale for de boca. Para sobre o Senhor tá um Deus de conhecimento. E cerca de ação nang tawardo pisa. Que men prome, Dus daarvoor Romano Ries, bowo, eerst je ogen. de Bijbel coração, Het zakt in je hart. então era de coração, En wanneer het in jouw automaticamente hart- botar, En botar automatisch, brome. dan komt het uit je mond. Você está compreendendo que me? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Nós não tem nada de broma. Er is niks waar we over hoeven Na op te Deus por scheppen. glória. Aan God Na alle Deus eer. por honra. Aan God alle eer. Nós tem o privilégio Wij hebben de que voorrecht Deus escolhe nós. dat God ons heeft Que nós tem uitgekozen. mag de servir Dat Deus. wij God mogen dienen. Então pensei, nós está cheio com respeito, En daarom doen we het met com eerbied. seriedade. Então, depois de wow, Na de oog trabalha coração, gaat het in het hart. eta bira bo papia, En dan wordt het je eta spreken. bira bo hasi, Het wordt je gedrag. eta bira bo caída, visa caída. Daarna je val. Provérbio 16:18. Spreuken 16:8. Depois de coração, eta papier, ora cabe papier, eta bira su caída, eta bira su ação e sua ação tá su final. Assim na Lucifer assim. Zo heeft Lucifer het gedaan. Spreuken hoofdstuk 16 vers 18. Orgulho também promeco destruição. E espírito arrogante promeco Kiko? Voor de wat? Trots komt voor de vernietiging en hoogmoed voor de val. El laatste punto in nostra sera. El laatste punto in nostra sera. Laatste punt en dan gaan we sluiten. E mente bio. Het oude verstand. E mente bio. Kiko ta stroba nos di ta preparar. Wat verhindert ons om voorbereid Ora te e zijn? chão bim bate in porta. Wanneer de meester komt en aan de deur klopt. Kiko ta stroba nos. Wat verhindert ons? Pa nos bisa 30. Dat wij Senhor. zeggen, kom binnen Heer. Kiko ta stroba nos. Wat verhindert ons? E mente bio. Het oude verstand, oude manier van denken. Vai in Colossenses no capítulo 3. Laten we naar Colossenzen gaan, hoofdstuk 3.
Botine? Heb je het? Si bo mente por cambia, Als je verstand kan veranderen, bo accionan também cambia. dan veranderen je handelingen. Si bo pensamento cambia, Als de manier van denken bo verandert, hasi também cambia. dan verandert je gedrag. Tan tempo bo que da pensa que me ta cumpri, me ta bem cumpri já domingo mainta. Terwijl je blijft denken dat ik maar mijn plicht voldoe op Assim zondag, Deus ta atender cubo. zo gaat de Heer dan ook om met je. Pero ora bo bin kasi Deus e bisa me ta bin doen serviço na Deus. Maar als je naar het huis van God komt en zegt, vandaag kom ik dienen, Deus também serve abo. gaat de Heer jou dienen. Leça Lucas 2, Lees versículo Lucas 35. 12, vers Ora 35. ela chega, Toen hij kuna aankwam abre porta en pedrenta, dat zij opendeden dat hij binnen kon komen, abo ta pensa que awo nan também serve jij denkt, nu gaan ze hem dienen. Pero a palavra ta bisa que a farra sumespe e serve nan. Maar het woord zegt, hij had zich omgordeld om hun te gaan Que dienen. men bom maestro que serve abo. Dus jouw meester wil jou dienen. Coisa é que pa abo ta preparar pa Eén ding is dat hij wil, dat jij voorbereid bent voor hem. Pero si bom mente te mente bio, Maar als je verstand het oude is, bota que ta pensa en ta bing mas. dan denk je, oh, hij komt niet meer. Ela tarda. Hij is verlaat. Kai segula dal mi palo, men coco, talenda dal mi Hij heeft palo. me zeker in de steek gelaten, net zoals diegene die het... Bontari para quanto viaja, bota que dá se mesmo com ambio, Valt het je niet op dat je steeds weer de oude dingen blijft doen? bota bij iglesia. Je gaat naar de kerk. Bota lesa bo Bible. Je leest je Bijbel. Bota se oração. Je bidt. Pero toch bota kai dingen mesmo picar cada vez. Maar toch blijf je steeds weer in dezelfde zonde vallen. Cada vez bota kai dingen adultério. Elke keer weer val je Cada in vez bota kai dingen overspel. fornicação. Elke keer weer een seks voor het Cada huwelijk. vez bota kai dingen ganhamento. Elke keer ga je weer liegen. Cada vez bota kai dingen papiamento malo ribeende. Elke keer weer het slecht praten Cada over vez bota mensen. kai dingen bocos nambio. Elke keer val je weer in die oude Pa dingen. motivo que bom mente ta bio. Omdat je dat oude verstand nog hebt. Permitir Deus renovar bom mente. Laat toe dat God je manier van denken vernieuwt. Permitir Deus transformar bom mente. Laat de Heer toe dat Hij je gedachten E transformeert. não tá bem dor de Senhor transformar minha mente só. Komt niet alleen door zeggen, Heer, transformeer mijn manier van Pero denken. botinho rinca cospa den. Maar je moet dingen erin stoppen. Men coco computer. Net zoals een Bo computer. como computer novo tá fantástico. Als je een nieuwe computer koopt, is dat fantastisch. Com preço de mais caro. Koop de duurste. E tá serve para algo? Deugt het ergens Se voor? bo não inca nada den gente, serve para nada. Als je niks erin stopt, dan deugt het nergens Ah, voor. bota bij rinca informação den gente. Jij gaat informatie erin Bota bij rinca stoppen. bo software den Je gente. gaat je software erin Bota bij doen. rinca turbo costa den gente que bo que petrapa, bo Je toch? gaat al die dingen erin stoppen die jij wilt. dan- Assim na botinho dat quase die que bo voor je vida gaat werken. também. Zo moet je ook met je leven doen. Se botinho é Bible, Als je de Bijbel hebt, lese. lees het. Pedrenta para den. Dat het binnenkomt. Pasina eta é um que influenciável. Dat jou gaat beïnvloeden. A sua maneira de pensa de bom mês, Want zoals jij denkt over dentro do jezelf, coração, in je hart, tá assim e botar. zo ben je. Se você quer pensa todo dia, Als je dagelijks weer blijft denken, met perdedor, ik ben een loser, sempre coisa vai mal para mim. dan gaat het alles Sempre altijd uma slecht comissão voor je. coisa, Ik ben altijd iets na begonnen, metade caminho não coisa sempre tá passa. halverwege gebeurt er altijd weer iets. Sempre, met a comissão trabalho, Ik begin altijd met een baan. não tá que tá em trabalho de especiais loon, não tá direct, não tá verleng meu contrato. Na 6 maanden verlengen ze mijn contract niet. Cada vez que você pensa assim de bom mês, Elke keer weer, als je zo over jezelf blijft pelo qual que denken, você pensa também passa cubo. alles waar je over denkt, zal je overkomen. Lo qual você pensa passa cubo. Wat jij denkt, zal je overkomen. Bijbel te bisa, lo qual você medo de jeito passa cubo. De Bijbel zegt, wat jij vreest, zal je overkomen. Te coco você quer medo de jeito, te meta que repetir. Datgene waar je voor vreest, dat blijft zich Te herhalen. dia bom mente cambia. Tot de dag je verstand verandert. Te dia bom mente cambia. Tot de dag je verstand E verandert. mente biota assassina aqui. Een oude verstand doet dit. Eta drenta de caminho, Je komt ergens binnen, promebia, eerste keer. promebia bota drenta de gebouw aqui. Eerste keer kom je dit gebouw binnen. Pero maneira bo drenta. Maar het moment dat je binnenkomt, E ende assim, cos. één persoon doet iemand Qua iets nebo corda, de outro ende, tjia banda. die doet denken aan iemand van ergens anders. Que momento tá bisabo? Wat zegt je verstand tegen E jou? ko tjia banda.
Também passa aqui não. Hetgeen daar is gebeurd, gaat hier gebeuren. Assim é o momento de trás. Zo werkt je verstand. Mas é importante para você cambiar a mente. Daarom is het belangrijk dat je je verstand verandert. Permitir a palavra flush bo. Indianos está flush você. Soms spoelen we de toilet door. Lugar que os vai bom. In plaats dat dat ding naar beneden gaat, Diz, atama aqui. komt hij naar boven. Anto você que tá passando, bota espanta. En wat doe je dan? Je Só por não schrikt. que pegou bem para fora. Want je wilt niet dat het ding naar boven Porque komt. vai bom. Je wilt dat hij naar beneden gaat. Pero dorco tem que de prop de pipa. Maar doordat er dingen verstopt zijn E in die afvoer pijp, te verstop. die afvoer is verstopt. E tu reconambieu. Van al die oude E dingen. ex-casar. Die E eu com ex-man, a dolor. dat kind dat je E pijn dom em van, trabalho. dat ding, E amigo que corta, ganhavo. E casar que corta boreia. die vriend, Era um man de igreja com papel bobo. die broeder of zuster in de Então, gemeente die over jou heeft pastor, gesproken. porque da fora. En die voorganger kan er niet weer uitblijven. E pastor também com assim cosco bem. Die voorganger die je iets heeft E aangedaan. afvoer dat die verstop. De afvoer is verstopt. Anto ora bij flush. En als je het gaat doorspoelen, Eta se dan doet hij zo. bem arriba. Het komt omhoog. Tu recuerdo nanta bem. Al die Tu herinneringen komen. dolor nanta bem. Al die pijnen komen O op. pastor te sinta cubo. Dan zit de voorganger met je. Passou, porque papo com o pastor passou, pastora passava assim comindavo. Want je wilt met de voorganger spreken, En want top. die is langs je heen gelopen en die heeft gegroet. Pero bota papiando com o pastor, Maar je praat met de voorganger. pero tamane que sum aya bota papi, sum com azundrabo. Maar het is alsof je met de vorige praat. Die Que ene me die bota heeft jou sinta, uitgescholden. o pirabia, Want je zit daar met veel frustra, wraak, o gefrustreerd, ofensa. met belediging. Então o bota papi que pobre pastor como bem promebia se que chegou passava promebia voorbij. En dan kom je bij die arme En voorganger dan wordt waar je eerste keer mee hebt gesproken, eerste keer En dan- voorbij is gelopen. Tour e cosco tine avore da si. En al die dingen die vastzitten in de afvoer, die komen zo bram Assim omhoog. na te mente bieu. Zo is het oude verstand. Bopo sinta de um caso de prosperidade Je kunt in een huis van e voorspoed queda zitten miserável. en in de misère Mas blijven. o mente tá em Egipto que tu vai. Want je verstand, je gedachten zitten nog steeds vast in Egypte. Mori para ene nang di Egipto e Israelita rei. Is het je niet opgevallen bij de Israëlieten? Passa de la mancora. Door de Rode Zee heen gegaan. Haya tu rekonang. Al die Door dingen de riqueza ervaren. nang. Al die rijkdommen Na gehad. sali kune. Die zijn er mee weggegaan. Um cos na si robes. Eén ding hebben ze verkeerd gedaan. Na sali fe Egipto. Ze zijn uit Egypte Que gegaan mente bieu. met het oude verstand. Pensei na yan nang problema. Daarom zijn ze in de problemen beland. Pensei na que da bisa mio no sa que da yan nang tata mio. Daarom hadden ze gezegd, beter waren we daar gebleven. Daar Ayan was nang het tating beter. kuminda. Daar was het tenminste eten. Nang no para comprende. Ze konden niet Que begrijpen Dios quiera donar nang algo mucho más mijo. dat God ze iets nog beters wil Anto assim geven. ora nós estamos assim nang. En zo zitten we soms ook hier. Anto nós vou comprender. En we kunnen maar niet begrijpen Que Dios quer donar nós algo hope más mio. dat God ons iets nog beters wil Se geven. nós permitir. Als we hem maar toelaten. Se nós lagedrenta. Als we hem binnen laten komen. Makinabo ko Joseph abe para reclamar, sulfurar, bisa tu recona malo ko pase. Stel je eens voor als Jozef was gaan aanspreken, zitten de woede laten opborrelen. E me será lubida. Hij moest vergeten. Ora surumana ye que je? Toen zijn broeders bij hem kwamen, Dat tinko a pase dense cabelo, sa? er waren dingen door zijn hoofd Sanda gegaan. guarda no se lese toch? We hadden het gelezen, toch? Ela buta nan pase dentro cataclisma. Hij heeft ze even La onderdrukt. hinga ko de nan tas. Hij heeft dingen in hun tas La ganan gestopt. pensa ko ta horta na horta. En ze laten denken dat hij had, dat ze Ela hadden seru gestolen. rumang. Hij had een broer opgesloten. Mita kere eta tingana si. Ik denk dat hij wel zin had om het te doen. Pero cada vez bota mira que ela llora. Maar elke keer zag je weer dat hij E cosa huilde. duele. Hij had er spijt van. Eta pata rende. Hij was een E mens. cosa duele. Het deed hem pijn. Pero finalmente Maar uiteindelijk ela toma decisión correcto. heeft hij de juiste Para beslissing genomen. perdonar todos os humanos. Om al zijn broeders te Então, vergeven. para não perdonar só, En niet alleen ela vergeven, bendicionar também. maar ze ook zegenen. Muito assim, há coisa mais da história. Ik leer je nog wat uit dit Ora, verhaal. vou perdonar, Wanneer je vergeeft, escute bom. luister goed. Mas escute cá, toch? Je hebt het al gehoord, of niet? Aleluia. Ora, vou perdonar de verdade. Als je werkelijk hebt vergeven, Ora, vou perdonar ainda que se malo de verdade, verdade. als je werkelijk de persoon die je wat heeft aangedaan Vou vergeeft, bendicionar. kun je hem zegenen.
ora bo perdonar de verdade só. Als je werkelijk vergeeft, Bota bij bek se kende. alleen dan kun je terug. Então bota bij bise, bosa basi mi hopidolo bosa. En je gaat niet terug en zegt, Pero weet je, awe mi ta perdonabu. ik heb Parce je, amor de Dios ta en mi. je hebt me ontzettend veel pijn gedaan, maar nu ga ik je vergeven. Want Así de no liefde está van así como zit in gente. mij. Zo doen wij het als mens. Jozef was ik asina. Jozef heeft het niet zo Ela gedaan. perdona. Hij heeft vergeven. Ela bisa bing mi rumanang. Hij zei, kom Ita mee perdona broeders, bosnang. ik vergeef E jullie. mi ta duna bostan turcos bimbi base kami. Ik geef Ah mi ta jullie bay cuida alles. bosnang. Kom bij me Aceita wonen. perdão. Ik ga voor jullie zorgen. Dat is vergeving. E coita perdão. Dat is vergeving. Coita perdão. Dat is vergeving. Então mi saco hopiende tem problema com En perdonar. ik weet dat veel mensen moeite hebben met vergeven. E nós tá queda pegado em nos vida En we biel. blijven vastzitten in het Então oude costa leven. no bota para nos En dilante. nieuwe dingen staan voor Bota para ons. dilante terra yen honing Je leche. staat voor het land vol met Bendición. honing, melk, Pero passou zegen. momento da biel. Maar omdat je verstand nog oud Passou is. momento da em Egipto. Omdat je verstand in Egypte Por zit. lo no desfrutar de mi honan de En terra. dan kun je niet genieten van het beste van het land. Efesios 4, versículo 22. Efezes 4, vers 22. Mita lese Pablo. Ik lees het voor u. E nós tá será. En dan gaan we sluiten. Versículo 20. Manota assina, boso assim a conhecer Cristo. Se de verdade boso atende e aguardo sinha atende, mescos com verdade, tá den Jesus, pa enquanto boso maneira de viva de antes, bisa antes, Verleden. já eu tá antes, eh? Vanaf nu is het oude, het verleden. Então, já eu tá antes. Já eu pa dilante tá antes. Vanaf nu af aan is het verleden. Já eu pa dilante nós tá papi de antes. Vanaf nu praten we over het verleden. A mim se tá papi de antes. Ik heb het wel over het verleden. Bam papi de antes. Laten we het hebben over het verleden. Kita sige bisa. Pa enquanto boso maneira de viva de antes, boso pone banda, bisa pone banda, Zeg, e gente bieu. Kuta wardo corrompi. Conforme passione enganoso e pa boso wardo renovar den espírito de boso mente. Pa boso bisti e gente novo, ku awardo criar segundo Dios, den justicia e den santidad verdadeiro. Pensei poniendo banda, mentira. Cada de boso, papia verdade com seu prójimo. Para sobre nós está membro de outro romano. Versículo 26 tabisa, rabia, mano hasi pica. No laga solo baja, arriba boso rabia. E no duna diablo oportunidad. Laga es kuta horta, no horta más. Mas más bien, la que traja haciendo con su misma mano lo que está bon. Para aportar algo para compartir con esnan de necesidad. No le haga ninguna palabra dañino sale por de vossa boca, sino solamente palabra que está bon para edificación, conforme a necesidad de momento. Para essa que por una gracia na esnan que está tende. Que ora entendebo na me seja gracia. wanneer mensen u horen, moeten ze genade Ora ontvangen. entendebo na me seja vida. Wanneer mensen u horen, moeten ze leven ontvangen. Gideon, ora in de papia Cuba na me se sinti nam Gideon, bon. als mensen met je praten, moeten ze zich goed voelen. Amen. Ito sige bisa. Inohasi Espírito Santo de Deus Cristo. Pa meio de quem boso awardo seja pa e dia de redenção. Lagatur amargura, fúria, rabia, griteria e calúnia, guardo quitar for de boso, junto com tur malícia. E seja carinhoso com outro, misericordioso, perdonando outro, mescos com Deus, tem Cristo, também a perdonar boso. Essa é a palavra de Deus. Dat is het woord van God. Laga nos van perdonar.